Nou, aankomende zaterdag hebben we het Sinterklaasfeest en Roxanne die kan er wat meer over vertellen. Ik ben om 8:30 aanwezig, de rest allemaal om 9:00. Gianne doet het drinken, Glenn doet de bennels en de vogelkast uit zich zetten. Jij doet versieren, jullie twee doen het samen sminken. Jij staat derde boven voor de pietenmutsen. Ja. Hoe laat komen de kinderen? 9:30. 9:30. Kwart voor tien. Ja. Hey, heeft iemand al een Sinterklaas of een Zwarte Piet voorbij zien komen om cadeautjes te brengen? Ik heb nog helemaal niks gezien. Ik hoop het. En ik begin er nu al een klein beetje zenuwachtig om te worden, want we hebben nog 2 dagen. En dan is het al Sinterklaas bij ons natuurlijk. Dan moet hij wel geweest zijn. Niemand wat gehoord? Niemand wat gezien? Nee. Zwarte Piet. Nee! Weet je wat, hij is verloren. Het broer Sinterklaas! Ja. Maar, wat staat er? Ja, wat moeten we hier nu mee? Wat doen we ermee? En nu? Nu hebben we echt een probleem, want we mogen dit gewoon niet in bezit hebben. Nee. Staat er geen telefoonnummer in? Zou je denken? Maar dan moet ik hem openmaken. Ik weet niet wat er gebeurt. Door alleen Sinterklaas heeft wel op dit boek. Hè? Wat gebeurt als je hem openmaakt? Daar ben ik een klein beetje angstig voor. Dan ben jij de stalter. Wil jij het openmaken? Ik denk dat wij het is om gewoon de schoen moeten zetten. En hem daarin stoppen. Ja, met een briefje erbij. Ja. En hopen dat de schoenpiet, dat hij dan... Dat hij hem meeneemt. Ja. Maar zou ik voor alle zekerheid gewoon kijken of daar een telefoonnummer in staat? Ik had toch wel bladzijde 3 of 4. Ja? Zal ik gewoon Luc vragen zo? Ja, maar zo snel kan je niet kijken. Wendy Schildering. Die heeft een konijn gehad. Oh, wat leuk. Ja, maar je mag niet te veel kijken. Ja, maar dat ziet toch helemaal niemand nu? Nee. Wij zitten hier toch... Dan had hij hem eigenlijk ook wel voorzichtiger moeten gebruiken. Eigen schuld. Ja. Hij is er zelf onvoorzichtig mee, hè? We willen alleen maar helpen. Alleen de Zwarte Piet, ik laat niet onvoorzichtig mee. Nee, maar goed, die heeft hem wel aan die Piet gegeven. En die Piet is schijnbaar niet betrouwbaar. Want die gooit hem zo op tafel. Toch? Zwarte Piet. Omdat wij er achteraan liepen. Naomi en Tirza Rubrecht. Willen jullie het weten? Een klein stukje. Ik zie hier wel een stukje over trampoline springen voor Naomi. En Tirza die is aan het oefenen voor zwarte plannen. Ah, dat is wel leuk. Dat is wel spannend. Als maar niemand het ziet. En Floris is 5 jaar, zit op de Sint-Jozefschool in Winterswijk. Bij juffrouw Lisa, Lucie en Nadie. Kent iemand die? Ja. Ja? Lieve juffrouw? Ja. Echt waar? Ja. Allebei? Ja. Nou, dan zijn juffrouw Lucie en Nadie bij deze goedgekeurd. Dan weet ik zeker dat hij altijd wat zin toch te doen, niet jij. Ja. Maar goed, we hebben hier een magisch boek van Sinterklaas in ons bezit. Dit geeft ons alle macht van de wereld, hè? Goed. Doen we het in de schoen? Ja. En dan hopen dat de schoen veel Pieter meeneemt. Ja, en dan thuis allemaal ook je schoen zetten met een briefje erin dat het boek hier ligt en dat ze mee moeten nemen. Dat ze bij de spiegelbank mee moeten nemen. Ja. Ja. Want wanneer zou Sinterklaas bij de spiegelbank komen dan voor alle kinderen? Aankomende zaterdag. Maar is hij in de tussentijd nog bij andere kinderen of zijn de kinderen van de spiegelbank het allerliefst dat hij daar als eerste komt? Ik denk dat ze het allerliefste zijn. Ja, wij zijn als eerste aan de beurt. Dus dan, de kinderen. Dan moeten wij zijn ook gewoon lief. Maar dan moet ik hem eigenlijk gewoon mee naar huis nemen. En dan zaterdag gaan Sinterklaas kijken. Ja, thuis het hele boek doorlezen, zeker. En dan maak ik een hele goede beurt bij Sinterklaas. Want ik heb zijn boek gevonden. Ja. Dus ik krijg sowieso cadeautjes.